We schakelen steeds meer over op auto's met een automatische schakeling. En dat heeft gevolgen voor rijlessen en rijscholen. We moeten mee. De nieuwe auto's die nu gemaakt worden, die zijn bijna allemaal al automaat. Handgeschakeld zal in de toekomst steeds minder te krijgen zijn. En verder in deze Zeeland nu. Omwonenden blijven hopen op afstel. En Champions League sprookje voor Danique Tolhoek. Goedenavond. Vroeger was het eigenlijk een beetje voor watjes, hè? Een rijbewijs halen in een automaat. Maar steeds meer Zeeuwen kiezen nu juist voor dit rijbewijs in plaats van een schakelrijbewijs. Volgens het CBS ging het 5 jaar geleden nog om zo'n 3%. Inmiddels zitten we al op 7%. En rijschoolhouders verwachten een toename. Omdat hybride en elektrische auto's allemaal een automaat hebben. Ik rij zelf al een jaar of 18 in een handgeschakelde auto. Maar een automaat heb ik opvallend weinig ervaring mee. Dus ik kan ook wel een lesje gebruiken. Want om te beginnen start zo'n auto al heel anders dan ik gewend ben van mijn benzineauto. Maar na een korte instructie kunnen we vertrekken in de automatische lesauto. Net als steeds meer leerlingen van deze rijschool. We zien echt een significante stijging van de handgeschakelde naar de automaat toe. We zaten vorig jaar, de jaren daarvoor ongeveer op 5 tot 10%. Ja, we gaan nu toch stiekem naar de 25% toe van de leerlingen die toch echt voor de automaat kiezen. Ja, laten we eerlijk zijn, de automaat heeft de toekomst. Handgeschakeld, dat gaat er met de loop van de tijd gaat het eruit. Gelijkwaardige kruising, dus ook het verkeer van hier in voorrang. Jongeren lessen volgens Van Asten meer in een automaat omdat hun ouders een automaat rijden. Maar ook de vele expats in Zeeland kiezen voor de automaat volgens de rijinstructeur. Het zal er ook voor zorgen dat het wagenpark van de rijschool gaat veranderen. We moeten mee. De nieuwe auto's die nu gemaakt worden, die zijn bijna allemaal al automaat. Handgeschakeld zal in de toekomst steeds minder te krijgen zijn. En we hebben nu 7 handgeschakelde Clio's met 2 automaten. En ik verwacht zeker dat het in de toekomst echt omgekeerd zal zijn. En dat we misschien maar 1 handgeschakelde hebben voor de fervente sportautorijder die toch echt het geluid van een uitlaat wil horen. Dus eerder kijken, zorg dat je vlot en vloeiend door het verkeer rijdt. Terug naar mijn rijles, want het rijden in zo'n automaat is wennen, maar valt me niet tegen. Maar het echte oordeel is natuurlijk aan de rijinstructeur. Laten we eerlijk wezen, het rijden met een automaat is echt anders dan het rijden met een handgeschakelde auto. Je moet meer nog meer je omgeving in de gaten houden. En vergeet je linkerbeen, hè. Vergeet echt je linkerbeen en vergeet je rechterarm. Want dat is nog even een aandachtspuntje. Aangeschoven is verslaggever Mark van Leijden. Mark, bij deze rijschool dus duidelijk een toename van mensen die automaat rijden. Hoe zit dat bij andere rijscholen? We hebben een rondje gebeld langs de wat grotere Zeeuwse rijscholen en die laten eigenlijk hetzelfde beeld zien. Maar niet alle rijscholen hebben trouwens een auto met automaat, dus die geven alleen maar les in een schakelauto. Nou hebben jij en ik en heel veel mensen hebben uiteindelijk hun rijbewijs gehaald in een handgeschakelde auto. Dat betekent dat wij wel gewoon automaat mogen rijden, maar andersom is dat niet zo, hè? Nee, dat klopt. Iemand die een automaatrijexamen heeft gedaan mag niet zomaar in een schakelauto rijden. Wil die dat wel, dan zal die terug naar de rijschool moeten en opnieuw examen moeten doen. Maar als het nou zo is, dat inderdaad dat handgeschakelde er toch een beetje uitgaat, heeft het dan nog wel zin om zo'n traditioneel rijbewijs te halen? Ja, weet je, het is wel de verwachting dat het aantal automaten toe gaat nemen. Dus we zullen in de toekomst alleen maar elektrische en hybride auto's zien. En dat zijn eigenlijk alleen maar automaten. Benzine- en dieselauto's die gaan sowieso op termijn verdwijnen. Maar die rijden er nu nog wel, hè? Die rijden er nog wel. Maar als je dus een nieuwe auto hebt en een automaat hebt... Ja, goed, het kost ook meer moeite om het onder de knie te krijgen met een schakelauto te rijden. Wat ook langer kan duren, meer lessen nodig kan hebben. En dat uiteindelijk ook duurder zal zijn. Dus. Mark van Leijden, dank je wel. Een 67-jarige man uit Rijmerswaal is vanochtend ernstig gewond geraakt op een bedrijventerrein in Nieuwdorp. Op het terrein aan de Oostenrijkweg werd de man aangereden door een vrachtwagen. Volgens de politie gaat het om een ernstige aanrijding. Het slachtoffer is met spoed naar het ziekenhuis in Goes gebracht. De politie en de arbeidsinspectie onderzoeken het ongeluk. Joke Gamers, hier op archiefbeeld, wordt de nieuwe directeur van de VRZ, de Veiligheidsregio Zeeland. Gamers komt van de GGD, waar ze de afgelopen 5 jaar, dus ook in coronatijd, directeur was. Ze was de afgelopen maanden al waarnemend directeur voor de VRZ en blijft ook de komende maanden de 2 functies nog combineren totdat er een nieuwe directeur bij de GGD is gevonden.
Bezwaarmakers hopen dat de uitdrukking van uitstel komt afstel van toepassing gaat zijn op de plannen van Roompot voor vernieuwing en uitbreiding van het vakantiepark Beach Resort in Kamperland. In mei vorig jaar kwam het protest op gang tegen de uitbreiding. De bezwaarmakers zijn bang voor de aantasting van het landschap en de rust. Toen ik hier kwam wonen, dat is bijna 14 jaar geleden, dan had je echt van die pieken en dalen. Maar dat is nu steeds meer, gaat het over in het hele jaar door. En ja, dat is gewoon niet goed, ook niet goed voor het eiland. Het eiland komt helemaal niet tot rust af en toe en dat is voor de natuur gewoon nodig. Mijn wortels liggen hier. Ik heb een poos buiten Zeeland gewoond. Ik ben sinds 20 ben ik weer hier terugkomen wonen. Dat heeft te maken met de rust, de ruimte, het Oosterschelde-gebied. Wat een heerlijk gebied is om rond te lopen en gewoon te zijn. En de kleinschaligheid. En de bewoners zijn bang dat dit allemaal zal veranderen als het Roompotpark nog verder gaat uitbreiden. Het recreatiebedrijf wil het huidige park in Kamperland gaan vernieuwen en met natuurelementen 29 hectare gaan uitbreiden. En dat is het niet alleen. De bewoners maken zich ook zorgen over andere elementen waar meer druk op komt te staan. Een park met straks SUV's op elektrisch enzovoorts, dat gaat heel veel stroom trekken. Ik heb het ook over de infrastructuur, de wegenstructuur. Er komt allemaal meer blik deze kanten op. Plus dat als ik zie waar ik woon, en dat is midden in een, ik heb dat geluk, in een vogelnatuurgebied. Bij onze voordeur wordt gewoon voor het hek als openbare wc gebruikt en dergelijke. En dan denk ik, ja weet je, wanneer houdt het eens op? Ik vind alles goed en wel, maar er zijn grenzen. Dus ja, grootschaligheid het is nu al aan de orde. En dan rijst de vraag van waar trekken we de grens? En dan vinden wij dat die grens hier getrokken moet worden. En die commotie is niet onopgemerkt gebleven. Landelijke media gaven ook aandacht aan het Roompot-dossier in Kamperland. Het blijkt ook wel dat wij een onderwerp hebben geraakt wat ook andere mensen tot nadenken heeft gestemd. En gezegd van, goh, ja, maar hoe zit dat dan in mijn buurt? Zo kijken ze ook, hè. En dat is wel leuk. En ja, het steunt gewoon ons denken en ons doen. Voorlopig is er nog geen duidelijkheid, want het besluit over de plannen van de gemeente Noord-Beveland wordt steeds uitgesteld. Dat er een stukje uitstel komt, oké, dat snap ik ook. Het is een behoorlijk ingrijpende ontwikkeling hier op het eiland. Maar dat het een jaar duurt, ik heb nog geen datum gehoord voor besluitvorming in de raad. Dan denk ik wel, of we hebben enorme grote problemen aangeraakt, of er is iets anders aan de orde waardoor het zo lang duurt. Ze zeggen wel eens, van uitstel komt afstel. Daar richt ik mijn hoop op. Als tiener uit Capelle begon ze haar voetbalcarrière tussen de jongens bij JVOZ. 3 jaar geleden verruilde Danique Tolhoek Zeeland voor de jeugdopleiding van Ajax. Daar speelt ze inmiddels in het eerste, waar ze dus het Champions League sprookje van de Amsterdammers van dichtbij meemaakt. De 18-jarige Danique Tolhoek loopt al zeker een half jaar rond tussen de grote dames van Ajax. En ze voelt zich al helemaal thuis op het sportcomplex De Toekomst in Amsterdam. De thuisbasis van het damesteam van Ajax. Ik kom elke dag met een lach op mijn gezicht naar Ajax. Het is wel echt mijn club. En ja, ik train hier ook met plezier en goede mensen om me heen. Dus nee, ja, het gaat goed en ik ben blij dat ik hier rondloop. Nu traint ze tussen grote namen als Sherida Spitsen en Romee Leugter. En van die spelers met bakken aan ervaring probeert Danique zoveel mogelijk te leren. Vooral met doelgerichtheid. Dus nou ja, ik ben natuurlijk een spits, dus uiteindelijk wil je veel scoren. Ik denk de loopacties uit de rug van de tegenstander. Dat is vooral heel belangrijk als spits, want dan ben je ja, moeilijk te verdedigen. En ik denk dat ik altijd wel wil in een wedstrijd en dat ik altijd wel 100% ja, voor de bal ga. En uiteindelijk de goal zie en de bal wil scoren in de goal. Dus, maar er valt ook nog wel verbeterpunten te halen, hoor. Bij trainer Suzanne Bakker is het talent ook niet onopgemerkt gebleven. De trainer kende Danique al van de jeugdopleiding en ziet haar steeds meer groeien naar een echte spits. Als ik zie welke stappen zij op het veld heeft gemaakt, maar ook daarbuiten als mens, ja, is ze echt enorm ontwikkeld. En dat is enorm leuk om als trainster te zien. Ze is enorm leergierig, dus ja, vraagt ook veel feedback aan mij, maar ook weet ik aan Romee Leugter, hè, spits die wat ouder is met meer ervaring. Daar kijkt ze ook veel naar. Ja, dus ze wil enorm graag ook ontwikkelen. Bent u blij met haar in het team?
Ja, een hele fijne persoonlijkheid. Dus je kan met alle speelsters ook goed overweg. Omdat ze ook open-minded is. Dus ja, een heel prettige persoon in het team. En in dat team krijgt ze steeds vaker een rol. Ze speelt al mee in de eredivisie en ze mocht invallen bij Champions League wedstrijden. Ze heeft in een korte tijd dan ook al veel mooie momenten meegemaakt. Ik denk ook wel de Champions League, dus de voorrondes, was tegen Zurich. Toen mocht ik invallen, toen scoorde ik de 6-0. Ja, en dat was wel echt een mooi moment. Vooral natuurlijk Champions League spelen is vooral heel mooi. En ik had die week daarvoor nog met mijn techniektrainer getraind op aannames, voetenwerk. Ja, en als je dan zo goals scoort, dan is dat alleen maar mooi. En met zulke momenten mag er ook groots gedroomd worden. Voor nu wil ik gewoon bij Ajax 1 eigenlijk de spits worden en daarin me ontwikkelen. Dat is voor nu gewoon belangrijk. En uiteindelijk, mijn echte droom is wel Barcelona of een goede Engelse topclub. Ja, en het Nederlands elftal halen, dat is ook wel een mooie droom voor mij. 19 maart staat Danique Dolhoek met Ajax in de kwartfinale van de Champions League tegen het Engelse Chelsea. De dag begon in Zeeland met behoorlijke regenbuien, maar dat veranderde vanmiddag eigenlijk in een heerlijke middag. Het werd zo'n 11 graden. En ook morgen is het droog en zonnig, maar dat is maar 1 dag. Want zondag komt de regen weer met bakken uit de lucht vallen. En het is vandaag Yes Day bij de kinderopvang op Walcheren. Een dag waarbij kinderen van de kinderopvang zelf mogen beslissen hoe hun dag eruit ziet. Een speciale dag bij BSO Boomhut in Middelburg. De kinderen hadden vandaag zelf de touwtjes in handen. Dus we hebben een ballenbak gemaakt en we hebben grote sumo-worstelpakken. We gingen proeven met een blinddoek op. We hopen dat we vanmiddag naar de stad gaan, naar de Jamin. We hebben echt grootse plannen van alles. Het is Yes Day. En dan gaan alle juffen en meesters dus ja zeggen op onze vragen. We gaan chocoladefondue maken en pannenkoeken en een geblind eten. Ondanks dat de kinderen carte blanche hadden, werd het geen chaos bij de opvang vandaag. Want ze weten dan toch eigenlijk wel heel goed wat wel en niet kan. En we hebben het van tevoren ook wel een beetje nagedacht van... Goh, wat zouden we heel leuk vinden om te doen. Dus maak me eigenlijk geen zorgen over. Ik denk dat ze dat heel goed zelf kunnen beslissen. En dat is ook het idee van deze dag. De kinderen zelf keuzes laten maken. Tot zover. Morgen ben ik weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu en ook het weekoverzicht. Heel graag tot dan. En alvast een fijn weekend.